bijzonder apparaat wat je in Nederland nergens op de weg zal zien. In de Verenigde Staten, waar het oorspronkelijk vandaan komt, daar mag je met dit soort voertuigen beleggen. En daar kun je dus, wat ik al zei, een snelheid bereiken van zo rond de 40 kilometer. Nou, de moeilijkheid is, let er maar op dat die voorstand met zijn bovenlichaam tussen dat wiel door heen beweegt, om daarmee het evenwicht te zoeken wat noodzakelijk is om een redelijke snelheid met dat monowiel te bereiken. Want ja, veel harder kan het uiteraard niet. Het is de snelheid die hier haalt, die kan, en een hoge snelheid kan, dus zoals die 40 kilometer is haalbaar. Hier uiteraard niet. Af en toe moet je dat even compleet herstellen door te gaan stukken. Dan kan je met z'n voeten weer even dat evenwicht goed bepalen. En als dat evenwicht dan goed bepaald is, dan maak je niet op de snelheid. Dan denk ik ongelooflijk bijzonder voertuig in Nederland zien. Echt alleen maar hier naar boven en voor nergens. Dan denk ik heel bijzonder voertuig hier in Uithoorn zo te maken. En dit is echt alleen maar een ongelooflijk show.